Hallo. Hallo. Welkom bij Dit is geen podcast. We gaan lekker podcasten. Wij gaan lekker podcasten. En dat wil eigenlijk zeggen, ja, ik bedoel, kijk, ten eerste, wat een prachtlocatie. Wat wil je nog meer in het leven? Niks. Parkeerplaats. Dit is het. Dit is het goede leven. Maar we gaan lekker podcasten. En eigenlijk is het een beetje de formule van, Dit is geen podcast. we gaan gewoon lekker praten. Alleen, we staan elke keer op een locatie waarvan je zegt, dat is niet een hele normale locatie. Daar zou je normaal geen podcast opnemen. Dat is een beetje een rare plek. Dat is een eigenlijk, beetje een rare maar, plek eigenlijk. We staan maar er toch. We staan er toch, ja. En we beginnen met een lege parkeerplaats. We beginnen met een lege parkeerplaats, dus wie weet wat het volgende keer is. Misschien is aflevering 500 wel op Mars. You don't know until you know. Zullen we gewoon even lekker beginnen met een voorstelrondje? We stellen ons even voor, dat is wel zo Ja. netjes altijd. Stel jij jezelf eens even voor. Hoi, ik ben Joël. Jullie kennen mij natuurlijk wel. Ik ben de YouTuber. Jullie kijken altijd naar mijn video's. Dus ja, Je zegt dat we dit niet gaan uploaden met een ander kanaal. is toch mijn video? Ja, maar een nieuw kanaal. Dit is geen podcast. Het kanaal. Wel te vinden op TikTok, Instagram, MySpace, Twitter. Oh nee, dit is geen Twitter meer. X. Dit is X. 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 Je kan ons ook x'en. Ja, Wij dus- tweeten hele controversiële dingen. Zoals, Twitter moet gewoon weer Twitter heten en niet X. Nee, ik word Elon Musk Dan boos. wordt Elon Musk boos. Nee, Maar maar ja, je kan ons ook vinden op RuneScape. Geef me al je gems. Weet je wat RuneScape is? Dat is toch zo'n platform? Nee, dat is een spel. Spel, ja. ja. Generatiekloof. Maar ik ga even verder, dus ja, weet je, ik ben gewoon... Wat doe ik nou? Ik doe dingen, ik maak video's, ik maak foto's, ik maak theater, ik maak films, ik maak allemaal creatief bezig zijn. Vroeger heb ik ook heel veel getekend en geschilderd en ik was de beste van de klas. Iedereen kwam bij mij vragen om te tekenen. Maar ja, Nice. ik wil ook ooit misschien wel een keer muziek maken, dus ja, ik wil alles nog wel een keer doen in het leven. Ik vind het echt gewoon creatief bezig zijn, het staat gewoon boven mijn hoofd zo'n beetje. Zie je dan, kijk, het staat er gewoon. Oh mijn Ja. god, die stond... Wow. Het stond er gewoon echt, Wow. hè? Dat is een beetje wie ik ben, dus ja. Ja, zal ik dan ook maar voorstellen? Ja, ga maar. Nou, ik ben Ozaya. Eigenlijk alles... Ik ben 18 trouwens. Eigenlijk alles wat Joël zei, voel ik ook zo. Ik ben ook... Je kan gewoon niet origineel genoeg zijn om... Nee, ik ben niet origineel. Ik ben ook ja, creatief bezig met video, creatief bezig met foto, films. Ik heb ook een YouTube kanaaltje. Check dat ook. Hier staat de naam. Ja, mijn ook dan even. Hè? Oh ja, die staat hier. Dat is het goed. Maar ja, ik ben dus ook vooral creatief bezig met video, film, alles eigenlijk. Ik ben ook wel iemand die eigenlijk nog een keer zo zijn vingers in de muziek wil dopen. En eigenlijk gewoon een keertje zien hoe alles werkt. Eigenlijk gewoon alles een keertje meemaken, alles een keertje doen. Dus dat, Ja, eigenlijk. Ja, gezellig. gezellig. Jo, want we Ehm, zien hier ook in Lemberg. Even voordat jullie dat we weten. zijn hier in Remond. Alleen ik ken dat niet, het Lemberg. Wie ligt dat niet? we zijn hier in Remond. We staan hier bovenop een parkeerplaats. Parkeerplaats. Ik ken ook geen Limburgs. Nee, Sorry. Maar ja, dit zijn wij. dit zijn wij. Dit zijn wij. Maar hoe kennen wij elkaar zo wel? Ja, ik vertel wel even Hij hoe vertelt we een elkaar stukje. kennen. Ik val wel Op ergens een dag. in. Op een dag. Besloot ik om met een vriend van mij musical te gaan doen. Want ja, dat vonden wij toen leuk, weet je wat. Je bent kind, je wilt iets uitproberen. En wij hebben besloten om gezellig... Je ouders wouden hier gewoon niemand thuis hebben. Je ouders wouden ook een avondje alleen Want hebben. wij was ook de donderdagavond gingen wij. Ja, het was Musical. donderdagavond. En ja, wij gingen dus gewoon lekker... gezondheid. Dankjewel. Die blijft erin. Die blijft erin. Die blijft erin. Dus wij gingen gewoon een beetje acteren, een beetje hallo, een beetje zingen, dansen, alles. En ik voelde me helemaal het mannetje, want ik dacht, ik ben zo goed in, maar ja, Hij was de man. ik was de man. Hij was de man. En op een dag, volgens mij gewoon op een dag, donderdag. op een Op donderdag, op een donderdagavond. waar we ook nu hadden In hebben, 2017. liep deze man opeens binnen. Nog met kort haar. Toen zei ik, hoi, ik ben Ozaya en ik kom ook musicalen. Ja, dat waren precies de woorden die ik zei. En op zich ging dat wel prima, maar niet heel interessant. We waren een soort van collega's. En Ja, we waren collega's eigenlijk op dat moment niet meer. En toen, op een gegeven moment, besloot Joël daarmee te stoppen. En mij alleen achter te laten bij de musicales. En nou ja, niet veel later, rond corona, stopte ik er ook mee. Toen was ik wel al bekend met waar Joël en ik elkaar nu van kennen. Namelijk dat is? Nieuwe Helden. Nooie helden. Nieuwe Helden. Nooie helden in het Duits. Neue Helden. En dat is Duits, ja ja. Nee, maar wat is Nieuwe Helden? Nieuwe helden. Nieuwe maar Helden. ik denk, Ik- jij bent daar zo goed, jij hebt dat Nou, zelf- ik heb ja. ondertussen zit ik op mijn 5e editie Nieuwe Helden. Ik heb 2 edities zonder Joël gehad en dat waren niet, ja, dat waren leuke edities, maar dat deed ik niet per se heel veel, omdat ik gewoon nog niet wist wat ik wou doen. Maar ja, wat is Nieuwe Helden nou precies? Nieuwe Helden is iets supercools, iets leuks als je in Limburg zit en je verveelt op donderdagavond.
kom erbij. Kom erbij, alsjeblieft. Het is zo leuk. Het is leuk. Maar ja, wat is Nieuwe Helden? Bij Nieuwe Helden kan je eigenlijk gewoon dansen, springen, zingen, Alles. acteren. Alles. Alles wat je wil, dat wordt op zich voor je geregeld. En ja, dat eigenlijk. Het was na corona, toen begon er weer Nieuwe Helden. En toen dacht ik ga wel eens meedoen. Ja. En toen liep ik binnen. En 5 minuten te laat kwam er een jongen binnen. Wiens gezicht mij erg bekend voorkwam. Wederzijds trouwens ook. En dat was... Mij, moi. Ik liep binnen en ik kende hem ergens. Hij stond daar, ik wist al, jij stond daar achter een doekje en ik dacht, je was aan het praten met iemand, ik weet niet meer weer. En ik ken hem ergens van. Maar waar, ik weet het niet meer. We wisten het niet meer, maar ja, uiteindelijk was het van, maar je hebt toch een musical, of niet? Je hebt toch een musical gedaan bij de AC? Volgens mij hebben we dat gesprek nooit gehad. Volgens mij hebben we dat gesprek nooit gehad. We wisten het gewoon. Dit gesprek is puur voor de podcast. Ja. Nee, ja, eigenlijk. En toen kwam Brolin, een van de coaches, dit is Brolin. Hoi Bolin. Hij zit op jouw hoofd. Oh. Toen kwam Brolin en die zei tegen mij, Ozaya, luister, je bent cool, je bent een hele coole knakker, ik vind je echt geweldig, ik wil je het liefst op je voorhoofd zoenen, maar je doet eigenlijk wat te weinig in de shows, dus ik ga je nu een keer naar voren trekken. En nou ja. Jij was meer achter de schermen. Toen was ik meer achter, ja, ik had wel kleine rolletjes overal in, maar ik had mezelf nog nooit echt laten zien. Nee. En toen vond Brolin dat daar verschillen moest komen, dus toen zette hij mij op de voorgrond neer. Ja. En daar werd ik samengeplaatst met Joël. En nog een medespeelster. Ja. En daarmee hebben we het HH Nieuws gedaan. Wat is het HH Nieuws? Het HHH Nieuws Het is... HHH Nieuws. Dit zijn foto's van het HH Nieuws. Hier. En daar. En daar. Ja, maar het HHH Nieuws was best een succes. We hadden 3 scènes. Dat was ook echt grappig. Het was grappig. Het was grappig. eigenlijk tussen alle zeg maar, decor-switches door. Hadden wij opgeroepen om iets grappigs te vertellen. De zaal te laten lachen. Om iedereen weer even te resetten. Voor de volgende scène. Want eigenlijk, het doek ging dicht, want ondertussen gingen ze de hele set veranderen en zo. En ja, het had vulling nodig. Dus ja, daar waren wij voor. Wij waren de vulling van de leegte. Nou ja, aan het einde van die Nieuwe Helden show kwamen we er eigenlijk wel achter. Dit is best leuk. Dit is best leuk om te doen. En toen kwam er een volgende editie van Nieuwe Helden. En nou ja, onze medespeelster van het HH Nieuws, die was spoken word gaan doen. Dus die was niet meer beschikbaar om met ons samen de nieuwe comedyclub te vormen. We hadden vervanging nodig. We hadden vervanging nodig. En die hebben we gevonden in Eva en Jasper. Die er overigens nog steeds bij zitten, 2 edities later. En ja, dat is eigenlijk hoe wij elkaar hebben leren kennen. Ja, in een notendop. Ja, mooi. Ja, en nu? Wat nu? Wat nu? Dat is echt een prachtige segue naar de laatste Nieuwe Helden show die we hebben gedaan. Ja. What the fuck? Wat nu was de laatste Nieuwe Helden show die we gedaan hebben. De volgende editie moet nog beginnen. Maar dat was ook een groot succes. Daar hadden we 4 scènes. Ja. En in mijn ogen is dat wel een van de leukste die we tot nu toe gedaan hebben. Met zeker, want daarvoor zat ook nog... Vuile Was. Vuile Was, die was iets minder. Die was iets minder. Maar dat was omdat we in een wasserette zaten. Je kan gewoon niet zoveel met een wasserette. Hoe ben je nou precies grappig in een wasserette? Nou ja, dat is een vraag die wij ons tot zelfs na de show hebben afgevraagd. Dat is gewoon heel moeilijk. Ja, dus dat. Maar nu zijn we hier en we hebben allebei een microfoon vast voor de podcast. Want ik heb geen microfoon vast, hè? Ja, je hebt geen microfoon. Ik heb een microfoon vast. Volgende keer heb ik hem ook hier vast zitten. Ja. Ja. Misschien niet, trouwens. Misschien nemen we er vandaag nog één op. Dan is het niet zo. Ja, dat kan ook. Dat kan. Er komt een keer dat ik er hier eentje heb zitten. Maar kunnen we meer met onze handen. Dan kunnen we meer met onze handen. Kijk, als ik nu dit doe, dat is kut voor de audio. En nu moet ik heel veel met de audio gaan doen. Het spijt me, toekomstige ik. Ja. Ik ga niks met de audio doen. Maar ja, nu zitten we hier omdat we eigenlijk onze vingers een beetje wouden dippen in het podcast maken. Ja, weet je, wij hadden het ook al later zo van, weet je wat, podcast. We hebben het gisteren erover gehad. Lijkt het ons niet grappig om een keer een podcast te doen? En de aanleiding wil ik ook daadwerkelijk, want je hebt wel idee van wanneer dat we... En vanochtend was de aanleiding. Ik was zo op Instagram aan het scrollen. Ja, ik kwam de sequentie tegen op Instagram zo. En weet je... Wie zat daar in die podcast? Deze man gewoon. Ik zat daar. En dat is vet. Dat is vet, dat is cool. Ik pakte mijn spulletjes zo bij elkaar. Ik dacht, dat moet ik ook doen. Toen kreeg ik dus een foto via Snapchat van al zijn kabels. Dus ik zeg, succes met de kabelhel. En hij zegt, ja, dat is voor de podcast. Dus ik zeg, ja, wanneer gaan we die podcast eigenlijk opnemen? Nu? En ja, dat was 1,5 uur geleden. Ja, en nu staan we hier. Nu staan we hier op de parkeergarage. Een podcast op te nemen. Hoe leuk is dat? Lekker spontaan, lekker leuk. Maar ja, dat is eigenlijk het meeste. Ik heb deze gozer al 3 keer gezien deze week. Ja, veel te vaak. Eigenlijk te vaak. Doei. Ja, oké. Stop. Dit was de eerste en laatste aflevering van... Dit is geen podcast.
dat is een grapje. Ik heb nog te veel onderwerpen die ik wil bespreken. Ja. Zoals Oppenheimer. Oeh, ja! Oeh, ja, Die had je Oppenheimer. Wat vinden we van Oppenheimer? Wow. We hebben Oppenheimer samen gezien trouwens. We hadden allebei zoiets van, we willen Oppenheimer zien. Maar eigenlijk hebben we niemand die mee wil. Nee. Wil jij mee? Jij vroeg mij letterlijk, ja. Ik vroeg je wel mee. Wat vond jij daarvan? Ja, vet. Ja, ik Hij vond was hem echt goed. echt onwijs Het goed. totaalplaatje, gewoon de muziek, het sound effect, alles het beeld. De folie was fantastisch. De folie is de voetstappen, de dingen, dat het heet. Ja, dat is Dit wel echt was naar zo, gewoon elke beweging had een geluid. En dat is zo goed, maar ook de explosie. Ja. Maar Deze was hele je verwacht podcast het heeft niet. nu gewoon fucking spoilers voor Oppenheimer. Ja, maar als je hem gaat zien, je verwacht het niet. Je denkt meteen, Boom. maar... Het was niet meteen boom. En toen de boom kwam, wat een heftige boom, jongen. Je wordt echt, echt- voorbij weggeblazen. Ik zou niet op rij 1 willen zitten bij Oppenheimer. Want je wordt echt verkoold gewoon. Je wordt gewoon letterlijk cool als je op rij 1 zit bij Oppenheimer. Ja, nee, maar ik vond het fantastisch. Ik Ja. kan eerlijk gezegd echt al niet wachten op de volgende Christopher Nolan. Ik bedoel, hij heeft echt Heeft deze man ook Interstellar? Die heeft ook Interstellar gemaakt. Ja? Of was... Toch? Ik weet het niet. Je ziet ook een beetje het dilemma. Welke soundtrack is cooler? Die van Oppenheimer of van Interstellar? Zeg het maar. Ik vind het nog steeds moeilijk, maar ik denk Oppenheimer. Ja, Christopher Nolan. Ja? Ja, Christopher Nolan. Christopher Nolan is bekend van Inception, Interstellar, Tenet. Mijn all-time favorite film. Tenet moet ik ook nog steeds zien. Ja, die moet je Is echt... die echt goed? Volgende podcast... Er gaat een podcast over Tenet komen. Er Oké. gaat een podcast over Tenet. Oké, ik ga hem echt zien. Nee, maar Christopher Nolan is sowieso een topper. Als ik die man ooit mag ontmoeten, dan geef ik hem een kusje op zijn hand. Dan zeg Ja. ik, dankjewel Nolan voor alles wat Maar je dit is gedaan ook hebt. gewoon echt goed. Hij maakt gewoon inderdaad... Trouwens, Hans Zimmer heeft trouwens niet deze soundtrack gemaakt. Dus helaas. Nee, Ludwig Göransson. Sorry Hans. Sorry Hans. Je had beter. Nee, Ludwig Göransson. Hij kan er ook wat van hoor. Ik vind Ludwig Göransson, die heeft ook voor Tenet gedaan. Die heeft voor de Black Panthers heeft hij gedaan. Die heeft ook echt wel goede films op zijn naam staan. En ook echt wel goede muziek op zijn naam staan. Ja. Dat is echt een beetje de new up-and-coming muzikant. Of ja, componist, filmcomponist. Maar ik vind dat hij het goed doet, Ludwig Göransson. Ja, absoluut. Ik moet wel zeggen, hij duurde wel lang. Maar niet irritant lang. Hij of zo. duurde lang, maar echt niet Ik irritant dacht hij lang. duurde maar 2 uur of zo. Nee, hij max. duurde 3 uur en 9 seconden. Maar wel echt wel goed op. Continu zit je er en niet dat je denkt van... Nou, Ja, nu is het ik klaar. had wel van een paar mensen gehoord van dat hij af en toe wat langzaam was, maar dat had ik totaal niet. Nee, eigenlijk. dat niet. Nee. Dat een paar momenten waar ik zoiets had van, oh ja, nu zitten we wel erg lang in deze setting, zeg maar. Ja, dat maar is een beetje na de bom inderdaad. dat stuk, na de bom waren er wel een paar van die momentjes dat het wat lang in een bepaalde setting zat. Ja. Maar eigenlijk wel helemaal prima verder. Ja, Topfilm. en ik denk Echt ook een 10 even van de 10 voor mij. de eindscène janken, joh. Ja, janken. de eindscène was... Oh, dat- ik dat- voel hem nog steeds. Er zitten zoveel plot twisten, zeg maar. Zoveel dingen die je niet verwacht, die gedurende de film eigenlijk opgebouwd worden. Ja. En die dan ineens eigenlijk op zijn plaatje vallen. En dat is zo Die goed laatste gedaan. zinnen, gewoon die laatste zinnen. Die laatste paar zinnen zijn echt goed. Ja, Ja, ja en en ook die soundtrack en dan ja, goed gedaan. aftiteling. Now Janken. I am become death, destroyer of worlds. Daar kan ik niet tegen trouwens. Kunnen we het daar heel even over hebben? Nu.nl had een Instagram post gemaakt over dat Oppenheimer een van de hoogste, most grossing films of all Ja, time ja, was ja, in ja. Nederland. En in de, de bio of dingen, de caption hadden ze gezet, now I am become death, destroyer of worlds. Wel de quote Ja. die Oppenheimer bekende. zegt, wel die Oppenheimer meerdere keren gezegd heeft, maar die ook wel ergens anders vandaan komt. Maar die comments stonden dus helemaal vol met, oh nee, maar het is have, now I have become death. Maar het is niet now I have become death. Dat is echt een fout die zoveel mensen maken, maar het is Ja. now I am become death, destroyer of worlds. Het is trouwens ook, als je de film ziet, je komt ook achter dat Oppenheimer de quote niet zelf heeft bedacht. Nee, Hij maar komt er ergens vandaan, hij hè? komt vanuit de geboden van Vishnu of zoiets. Ja. Maar ja, dat was eigenlijk ook al bekend dat hij niet de eerste was die het zei. Hij heeft het, Ja, dat wist ik dus niet. hij heeft het zeg maar gequote vanuit eigenlijk heilige papieren, volgens Ja. mij. Vishnu en Ja, zoiets. ja. Gigabanta, Ja, ja, ja. Gigabanta, nog wat. Maar topfilm, ga hem kijken. Topfilm gaan kijken, part het hem niet, gun Christopher Nolan zijn geld. Yo, hij is wel echt gewoon Chris. Pot- yo. Dit is geen podcast. Does not condone pirating movies. Betaal gewoon geld. Ja.
Hij staat vast wel ergens op. En als hij er nu niet op staat, staat hij volgende week op Amazon Prime. Weet je, dat is waarschijnlijk. Of op fucking Zou die op HBO. Netflix komen? Ik denk het niet. Joël, we hebben het gehad over Oppenheimer. We hebben het gehad over onszelf. Laten we het hebben over iets heel anders. Boomers. Ja, Ze worden echt steeds erger. Ja, ze worden steeds vervelender. Gewoon... Zeg maar, ik lees op het nieuws altijd van, oh ja, nee, jongeren zijn echt het probleem. Maar als iemand het probleem is in de hedendaagse wereld, zijn het zeg maar 65-plussers op fietsen. Ja, maar weet je, boomers vinden zichzelf gewoon te cool. Weet je wat het is? Na de Tweede Wereldoorlog kwam natuurlijk de babyboom. En weet je, iedereen is toen massaal baby's gaan produceren. En die generatie zijn de babyboomers. Die mensen hebben Nederland weer klaargemaakt voor de nieuwe generatie. Nu hebben we fucking 18 miljoen inwoners. Ja, die hebben na de Nederland oorlog is weer alles 4 opgebouwd. vierkante meter en we hebben zeg maar 18 miljoen inwoners. Ja, maar de boomers hebben Nederland weer opgebouwd na de oorlog weer. Ja, en nu zijn er wat veel. Ja, maar weet je Maar wat? dan zijn er, ik vind boomers vallen een beetje in 3 categorieën. Ja? Nou, ja, vertel. je hebt zeg maar de leuke aardige boomers, wel opa, oma, dat ene oude vrouwtje dat je elke dag tegenkomt als je de hond uitlaat. Dan heb je de medium boomers, die zeg maar, ja, die trekken zich niet overal wat van aan, maar die vinden er wel wat van, maar ze spreken het niet uit. Nee. Weet je wel? En dan heb je categorie 3, die je een beetje kan vergelijken met de blauwharige chicks op Twitter. Ja. Op X bedoel ik, op X. De Karens. De Karens en de Twittermeisjes, die zijn het nergens mee eens. En die spreken dat ten alle tijden, waar dat ze ook zijn, spreken ze het zich uit. Ja, en dat is gewoon irritant. En Stop dat ermee. zijn de gevaarlijkste. Die Dat vinden zijn gewoon- echt de gevaarlijkste. Ja. Dat zijn van die mensen, als je ze zeg maar 1 keer niet voorlaat, omdat ze zeg maar nog 50 meter verderop zijn, dan gaan ze tegen je schreeuwen. Van ja, kan je niet kijken, dan staat een verkeersbord en dit en dat en zus en zo. Ze zijn meestal ook op e-bikes trouwens. Op e-bikes. e-bikes. Weet je wat, ik zou even wat vertellen. Oh. Ik was aan het fietsen. Ik moet zeggen, mag inderdaad niet. Ik was op de stoep aan het fietsen. En toen kwam er zo'n mevrouw langs. Je mag niet op de stoep fietsen! Die ken ik. Dat is toch? Ja, nee, maar kijk, soms moet je gewoon even op de stoep fietsen. Soms is de stoep net wat sneller. Ik weet niet, ja, het is inderdaad, want ik moest toen daar een straatje in en toen was het gewoon, ja, je mag niet op de stoep fietsen! Ik heb 1 keer gehad, toen, dit is echt al jaren geleden trouwens. Toen liep ik met mijn moeder naar de supermarkt, die is niet zo heel ver weg bij ons. Nee. En toen, ja, we hebben hem, zeg maar hoe het opgebouwd is je hebt de weg en dan zit daar zo'n barrier tussen, zeg maar. En dat is zeg maar steen met zo wat gras ertussen. Ja. Dan heb je de andere weg, dus zeg maar links, rechts. En dan heb je een stukje gras en daar heb je het fietspad zitten. Mhm. En nou ja, wij lopen dus en we zien vanuit de verte een auto aankomen. Ja. En die komt steeds dichterbij. En we hadden steeds meer zoiets van, hé, maar die auto, dat lijkt er eigenlijk wel op alsof die zeg maar op het fietspad zit. En dat was zeg maar zo'n Ja. Citroën, zo'n ding van zeg maar 2x2. Waar je zeg maar met heel veel moeite 2 mensen in krijgt. Ja. En ja, die kwam dus steeds dichterbij. Nou ja, dus wij op een gegeven moment op het gras staan. Zo van, ja, we moeten er toch wel lang. En die vrouw die keek ons echt aan alsof we de hele familie wat aangedaan hadden. Alsof het zeg maar onze schuld was dat zij op het fietspad reed. Ja. Ja, de boomers. Ja, Ze ik zijn had echt trouwens ook gevaarlijk. laatst nog wat. Dus trouwens op een plek waar altijd gebeurt, waar altijd boomers zijn. Trouwens, Het bejaardentehuis. Gewoon in Ja. wijken. Van die bepaalde die wijken. stadswijken. Oké, dus ik was op een weg gewoon aan het fietsen en ik wou rechts. En achter mij fietst een oude mevrouw. Daar kwam ik pas later achter. Want ik Te laat. wou afslaan en ik was heel asociaal om niet mijn hand uit te steken. Ja, dat Maar ik kan hoefde natuurlijk. net een klein bochtje te maken. Dat kan natuurlijk niet, dat je wel je handen En die niet riep uitsteekt. asociaal rotjoch. Dat riep zij. Dat riep zij, ja. En ik heb nog wel wat teruggezegd. Wat? Oh. Oké. Oké, ik denk nu komt het. Nee, Joël heeft een oud vrouwtje helemaal kapot gescholden. Nee, waarom zou je daar nog wel helemaal op moeten ingaan? Ik dacht gewoon, oké. Nee, maar dat vind ik ook. Oké, Karens en zo. Van die mensen die zeg maar overal op ingaan. Van, laat het is gebeurd. Oké, weet Maar je, dit so en dit what? en dit en bla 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 Ja, bla. en die moeten altijd zeg maar hun mening weergeven. En ik snap het, ik geef mijn mening ook wel eens. Tuurlijk, dat moet je ook doen. Tuurlijk, zowel zonder meningen is het best saai. Maar moet je op alles
ten alle tijden. Maar niet zo overal waar je depressief bent. gedrag gaan tonen. Nee, precies. En mensen die zeg maar zo overal en altijd hun mening moeten gaan laten Ja, zien. Dat stop. vind ik echt irritant. gewoon. Dat vind ik echt irritant. Ja, maar er is ook natuurlijk die hele bekende Nederlandse meme. Dan zeg je van, morgen, niks morgen! Ja. Morgen. Morgen, niks morgen! Heel niet vandaag! Het klopt wel. En dat is eigenlijk het erge. En ook niet vandaag! Het klopt wel. Het klopt wel. Nederlanders zijn echt vervelend soms. Ja. Niks tegen Nederlanders, maar Nederlanders zijn best vervelend soms. Ja, en heel gierig. Nederland Dat staat ook. wel bekend omdat we heel gierig zijn. Ja, We maar zijn een ik heb gierig het eigenlijk volk. nog nooit zo heel erg meegekregen hoor. Heel gierig. Nee? Nee, ik bedoel, als iemand gierig zijn het hier Duitsers in het outlet. Oké, ja, Duits, ja. Ja, weet je, dat is wel gewoon Maar een iedereen, feit. iedereen wil het gewoon zo goedkoop mogelijk Ik en snap zoveel mogelijk. sowieso het hele concept van het outlet niet. Ik bedoel, wie gaat nou voor zijn lol zeg maar 4 uur in de rij bij de Gucci staan om zeg maar schoenveters te kopen voor €250? Hey, merk hè. De Gucci laces. Dankjewel voor het luisteren, voor het kijken, voor het aanhoren van ons gezeik in deze podcast. Ja, hoe vervelend het ook is, gewoon, ja, je hebt het gewoon volgehouden Als tot je, het einde. ja, en al is dit een YouTube short van 60 seconden, we waarderen het nog steeds enorm. Ja. Ja, toch? Ja, dus ja, dit was de eerste aflevering. Als dit leuk is en we krijgen er een beetje leuke respons op, ja, dan gaan we er denk ik gewoon meer maken. Ja. En Apple sponsor ons, even, weet ik veel, iemand. Iets, Iemand. een bedrijf, iemand sponsor ons. we willen geld. Zullen we een gast uitnodigen voor de volgende? Het is wel leuk om wel gasten te hebben of zo. En Zullen we een aan gast gasten kunnen we uitnodigen? sowieso wel. In onze omgeving hebben we genoeg gasten. Weet je wie we moeten uitnodigen? Nou. Dit is een oproep naar één persoon. Hij is al genoemd in deze podcast. The one and only Quincy. Ja! Kom op onze podcast. Dan gaan we gewoon op rare plekken zitten, gaan we kijken, gaan we lachen. Dus ja, dankjewel voor het luisteren. Houdoe.